Welcome, Waterman mensen. Het is de maand van juli. Ik moet best wel zeggen bedankt voor de steun en de positive alignment of energy. Maand van juli heeft mee te maken met de eind voor maakmensen of sommige van jullie gaat separate, gescheiden. Sommige van jullie, je kind dat is een ram, is in problemen met de rechter of some sort of oneerlijk spelletje dat een ram heeft gedaan. Deze ram is gepakt. Een weeskal man nou recognize dat de ram sprak de waarheid niet. Een eind komt op voor een maakvrouw of man. Een maakvrouw of man. Dat is uit het trek gekomen in Nederland of some soort van vergunning gehad. Deze vergunning wordt gecanceld. Jullie Waterman mensen hebben besloten dat dit wordt beëindigd. Dus Waterman mensen dat hebben kinderen, dat is een ram, some soort van vergunning, wordt afgesloten en beëindigd voor deze kind. Deze kind heeft iets gedaan dat was niet door de bocht, oké? Dus we gaan even kijken. De eerste week, jullie krijgen succes over een ram. En jullie krijgen heel veel geld terug. Mensen recognize dat een ram had heel veel geld geprofiteerd van jullie Waterman mensen. Jullie Waterman mensen worden zeer succesvol over deze ram. Je krijgt je geld terug, oké? Het is echt een ram. En sommige van jullie Waterman mensen, dat is ondernemers en zo. Je gaat heel veel geld verdienen in de maand van juli. Dus gefaciliteerd, positive energy. Dan daar is vriendschap, problemen met vriendschap, aan eind de vriendschap. Sommige van jullie komen achter dat er zijn bepaalde mensen dat gaat niet verder met jou in je leven. En je maakt een eind aan deze vriendschap, oké? Dan verdriet en conflicts met een boodschapper person. Sommige van jullie hebben groot conflicts met boodschapper person of met buitenlandse mensen, some sort of a conflicts voor een Leo. Een Leo is nou verdrietig, mensen nou komen achter wie een Leo is, wat een Leo heeft gedaan, en je brengt een eind hier aan. Dus dat is positief. Dus de conflicts tussen u en vrienden komen op in deze maand. In de tweede week, jullie Waterman vrouw staan stevig in je schoenen. Jullie Waterman vrouw ga je oma en opa helpen financiële. Jullie Waterman vrouw zit je geld te beschermd, je rijkdom te beschermd, maar het gaat goed komen bij jullie Waterman vrouw wanneer het komt op je financial status, omdat je dan steviger met je geld uitgeven. Ik zie dat heel veel van jullie Waterman mensen gaat best wel je ouders helpen financially, oké? In thuis, sommige van jullie behind some sort of a contractual overeenkomst met haar huis. Sommige van jullie gaat even nadenken om te gaan verhuizen. Sommige van jullie recognize dat some sort of a relatie gaat niet goed en je zit na te denken om de relatie te beëindigen. Nou, dit kind of relatie, thuis, werkrelatie, dat soort van situatie komt op, dus dat kan. Oké, in the house of the teen, house of the work floor, een weeskal wordt ontslagen op de workfloor. Dus kan je boss of je supervisor, mensen recognize wat de weeskal heeft gedaan. Mensen recognize dat de weeskal heeft documentatie en informatie genomen. En deze weeskal wordt direct ontslagen. Mensen recognize dat deze weeskal had een ram documentatie en informatie gegeven. Dat was niet van toepassing. Deze persoon krijgt een brik dat ze wordt ontslagen. Heel veel van jullie gaat overkomt en recognize dat de weeskal gebruikt jullie Waterman vrouw en vraagt voor some sort of a documentatie en had het gegeven aan een jong ram in de buitenland. Oké. Verdriet voor een boodschapperman en zijn vrouw. Mensen nou recognize wat de boodschapperman en zijn vrouw heeft gedaan. Mensen recognize dat de boodschapperman probeert een jong ram te helpen door documentatie en informatie te krijgen. Mensen recognize de leugens en deceptiveness van de boodschapperman en zijn vrouw. En een eind komt voor deze mensen. Heel veel van jullie Ophiuchus, Waterman mensen, dat was connected met een boodschapperman of een Ophiuchus man, een eind voor deze relatie. Mensen nou recognize de politie
is onto a young ram. Mensen nou recognize dat deze young ram meisje heeft geliegen en bedrieger. Deze young ram meisje heeft de wol over mensen ogen gehaald. En mensen, is zoiets als de director of de politie of zo is onto, want dit is een weeskal. Oude man is onto deze jonge ram en recognize dat deze jonge ram heeft documentatie en informatie opgevraagd. Dat was niet van toepassing en verdriet voor deze jonge dame, omdat deze jonge dame gepakt voor access data en informatie wat was niet van toepassing. Deze persoon is in problemen. Gefaciliteerd, alle jullie Waterman vrouw, je winsten en je droom is nou in vervulling. Jullie Waterman vrouw heeft gehoopt en een winst voor iets en het gaat je best wel lukken. Gefaciliteerd aan iedereen. En jullie Waterman vrouw, je bent blij. Sommige van jullie Waterman vrouw komen achter dat je partner had een derde partij in je relatie of in je huwelijk. Je gaat het beëindigen. Heel veel mensen worden wakker. Heel veel van jullie gaat een kreefman ontmoeten. Het is niet verstandelijk in een relatie met deze kreefman om te gaan. Deze kreefman heeft multiple partners. Het is verstandelijk om niet toegegeven aan deze kreefman, omdat deze kreefman manipuleert en hebben multiple mensen dat ze zien in één keer, oké? Sommige van jullie misschien, je bent in een relatie en je komt achter dat deze kreefman ziet multiple partners, oké? Kreef deed dat altijd, maar het is moeilijk voor jou om ze te pakken. Deze keer gaan jullie Waterman een persoon deze kreef pakken, omdat je intuïtie geeft door dat deze persoon is niet eerlijk. Je voelt zoiets als iets is achter de aan met deze persoon. Deze persoon ziet multiple mensen en het is een kreef. In de huis van de Scorpion, dus is daar een groot international zoektocht voor een Scorpion jongetje is aan de hand. Deze Scorpion is nou missing voor heel lange tijd. Mensen zitten deze Scorpion op te zoeken. Nou, this is international, omdat mensen recognize dat there is iets fout dat is gebeurd met deze kind of deze man. En deze man is missing voor een heel lange tijd. En onder mensen gebruikt deze jongeman naam. En nou, jullie Waterman mensen gaat echt een zoektocht op te zoeken. Waar is deze jonge man? Dus ik zie dat jullie Waterman mensen gaat echt gaan opzoeken. Waar is deze kerel? Waar is de jongen? Hoe kan de jongen zo missen? Gewoon in de lucht vermist. En weet je, dus hier is een groot zoektocht voor een jonge Scorpion dat is vermist. En jullie Waterman gaat daar zitten. Ook als je bent niet een Waterman, maar je bent een onderzoeker. Je gaat even een zoektocht inzetten om te vinden waar is deze kind, waar is deze kerel. Waarom mensen kan deze persoon niet vinden, oké? Dan we zien dat de moeilijkheid, financiële moeilijkheid, dat jullie Waterman mensen ging door. Het komt tot een eind. Het is positief. Het is een positieve maand dat jullie Waterman mensen beëindigt de maand op een goed positieve note. Het is goed vanwege doordat jullie Waterman mensen ging door heel veel problematische situatie. En dat komt door een weeskalman. Dat heb je gevraagd voor documentatie en informatie. En heb deze documentatie en informatie aan een ram gegeven. En nu deze man is gepakt en wordt direct ontslagen. Verdriet is hier met de buitenlanders Lea person. Omdat mensen recognize dat de buitenlander Lea man had de waarheid niet gesproken. Mensen recognize dat deze man en zijn vrouw hebben een heleboel dingen gedaan dat was niet door de bocht. Wat is je goed huis? Je goed huis is je eerste huis waar je krijgt geld terug. En sommige van jullie dat hebben ondernemen. Je krijgt heel veel orders, heel veel zaken komt naar jou naartoe als je bent een ondernemer. In je huis, je hebt de 9 van Bochel. Het is een goed maand voor jullie Waterman mensen. En blijf even focus in deze maand, oké? Nou, we hebben de kleur van geel en paas. En geel is 3 en 9.
63, which is 9. En 9 is dat een eind met een vriendschap is nou over. Je behind deze vriendschap en je voelt innerlijke vrede met de eind van deze vriendschap, oké? Dan heel veel van jullie bekijken en recognize je ego. En je laat je ego los. Dit is een space waar je geneest je eigen zelf. Waar je recognize dat je gebruikt je ego te veel. En je laat je ego los. Dus dit is zeer, zeer positief. Dames en heren, het is een krachtige maand. Gebruik de energies. The peak of joy and the wishing well. Oh my god. Ja, dus het is een positive month, omdat je hebt de peak of joy. En dat betekent dat je voelt je goed in je vel. Dus is goed. Alle wensen en dromen is in vervulling. Hier kan je zien dat heel veel van jullie Waterman vrouw gaat wel op de juiste pad. Sommige van jullie Waterman kunnen vismensen ontmoeten en je wordt verliefd op deze persoon, oké? Dus dat kan ook gebeuren. Ik hou van jullie, ik moet gaan. Namaste, tot volgende keer.